Als jij in Nederland kijkt, zegt men in de volksmond, Friesland is het mooiste land van Nederland. Nou, en is dat zo? Nou, dat is dus een ander verhaal. Ja. Nou, wat vindt u als Groninger? Zeeland is prachtig mooi, wat ruimtelijker, open. Friesland is natuurlijk klein. Friesland is natuurlijk een heel groot probleem met de drukte op het water. Wordt overrompeld met allemaal huurboten, waar mensen nog niet eens op kunnen varen. Dus dat geeft wat verwarring met de voorrangsregels, met het aanleggen, met de aanvaringen. Dat is gewoon een stukje nadeel van Friesland dus. Wel eens een aanvaring gehad? Geregeld, ja, ja. U bent een groot deel van het jaar op vakantie, hè? Wij proberen zoveel mogelijk van het hele jaar te pakken. Ja. Ja, en dan met de boot het met de hele land boot, door. een beetje België, Noord-Frankrijk, Nederland helemaal. Maar Nederland is zoveel te doen. Zoveel plekjes, leuke plekjes. Maar inderdaad, Friesland is geweldig mooi. Alleen vergeet ook Zeeland en omgeving niet. Is ook zeldzaam mooi. Ja. Ja. Maar u bent relatief jong. Hoe kan het dat u een groot deel van het jaar met vakantie kunt zijn? Ja, je kunt het wat eerder doen en wat later doen. En als je dat zelf kunt plannen, is dat mooi. Nou, en ik heb dat zelf gepland om het wat op vroegere leeftijd te doen. Ja, dat klopt. Nou, niet iedereen heeft de luxe om dat te plannen. Nee, maar dat is heel normaal. De ene dag heb je regen, de andere dag heb je zonneschijn. Elke dag is verschillend. Mensen zijn ook verschillend. Situaties zijn ook verschillend. Dus dat is toch van tevoren nooit te plannen. Nee. Maar u werkt niet meer, begrijp ik? Nou, ik werk heel veel. Ik maak mijn bootje geregeld schoon, diesel tanken, water tanken, stofzuigen, ramen lappen. Ja, onderschat dat niet. Ik heb een hondje erbij gekregen. En met een hondje moet je ook wandelen, ook hard werken. Dus dit is hard werken? Ja, dit is. Maar een reguliere baan? Maar inderdaad, het dagelijkse werk is dus inderdaad voltooid verleden tijd. Ja. Hoe kan dat? Hebben we jaren gedaan. Hoe kan het dat u zo jong al ervan kunt genieten? Ja, nou, ik kan dat. Het lukt mij. Ik heb er geen problemen mee, geen moeite mee, helemaal niks. Dus dat gaat mij weer goed af. U gaat niet vertellen hoe dat kan, hè? Nou, het kan. Dat is gewoon echt zo, hoor. Het is prachtig mooi zo. Dan gaan mensen denken, oh, die heeft heel veel geld verdiend. Ja, dat denken ze allemaal, ja. Maar waar zit de waarheid, dat weet niemand, hè? Ja, Nee. dat weet u, hè? Ja. Dat gaat u niet vertellen, hè?